Welcome studenten van HAVO 5 van VWO 6. Welcome to this video about the exam of 2024. Welcome to this exam. E pergunta: Curaçao e Sint Maarten zijn Estado de Derecho Democrático, dus democratische rechtsstaten. Geef 3 kenmerken van een zogenaamde democratische rechtsstaat. 3 kenmerken. 3 van onderstaande kenmerken moet je noemen. De burgers kunnen via de volksvertegenwoordiging invloed uitoefenen op de overheid en het functioneren. Papapimento, influencia riba e maniera que o governo está funcionar. Ja, dus de burgers kunnen via de volksvertegenwoordiging invloed uitoefenen op het functioneren van de overheid. Dus invloed uitoefenen op de manier waarop de overheid functioneert. Funccionaal. Influencia riba e maniera e governo está funcionar. Wat meer is aqui. Andere voorbeelden. Outro exemplo dan. Er zijn vrije en eerlijke verkiezingen. Bijvoorbeeld daar zie je supporters van de MFK. Ze zijn vrij om te laten zien op wie ze hebben gestemd. Maar ook vrij om te stemmen op wie ze willen. En er zijn eerlijke verkiezingen. Dat betekent dat there's not one party that has advantages compared to the rest. Ja? Er zijn geen politieke partijen die voordelen hebben ten opzichte van de andere. Itres, ja, alle burgers, zoals je hier ziet, alle burgers hebben gelijke rechten. En je ziet het hier, todo ciudadano tiene derecho a igual. Dus alle burgers hebben gelijke rechten. Dat is ook heel belangrijk bij een Estado de Derecho Democrático. Een democratische rechtsstaat, daar is een situatie waarin alle burgers gelijke rechten hebben. Ik heb ook een folder aangemaakt, een playlist voor alle filmpjes, alle shorts, to be sure. Dus me crea un playlist para shorts di 25, di 24 e in futuro me traga na película nan di 23. En de playlist die zie je hier, dus daar kun je alle filmpjes vinden. Ik hoop dat het een heel duidelijk filmpje was. I ayo I te keratu.